Kun jij je nog herinneren toen we voor het eerst de zebra's hadden over de straten? Ik weet wel dat het soms een moeilijkheid was dat sommige mensen helemaal niet durfden. Hè? Ik hoorde van een automobilist die zei, oh, je wordt er gewoon ongeduldig van. De mensen die kunnen over de zebra lopen, maar ze doen het niet, omdat ze bang zijn. Ik heb er wat op gevonden. Als ik nou zo voor die zebra stond en die mensen stonden daar te wachten en die gingen niet, dan had ik een kaart in de auto en dan liet ik ze even dit zien. En als ze dat zagen, nou, dan begrepen ze het en dan liepen ze over. Weet je, dat doet me een beetje denken aan zoals een heleboel mensen niet durven te komen naar de Heer Jezus. De Heer Jezus heeft gezegd, komt allen tot mij die vermoeid en belast zijn. En ik zal u rust geven. Ze durven het niet. Hoe dat komt, ja, er zijn dikwijls lelijke dingen tussenin. Ik zal maar zeggen, als je occulte zonde doet, als je naar een magnetiseur gaat of naar een zo iemand die de toekomst voorspelt. En al die occulte aardigheidjes, dat zijn gevaarlijke dingen. Want dan heb je eigenlijk je hulp gezocht niet bij de Heer, maar bij de vijand. En als dan een vraag komt en je hoort de Heer tot je spreken, is het net of er iets tussen komt. Ken je dat? En als je dat nou ooit hebt, nou, dan vertel je het maar meteen naar de Heer. En dan zeg je me, Heer, wilt u het wegnemen? En ik heb ook wel eens, dat je dan zo vreselijk de zorggeest ertussenin komt. En die zegt, nou, jij bent toch niet goed genoeg en dat en dat en dit. Maar dan zeg ik altijd, als de zorggeest aan de deur klopt, dan vraag ik altijd de Heer Jezus naar de deur te gaan. En als hij de deur open doet, dan is hij al weg. En dat kan je doen met alle boze machten, hoor. Want Jezus is overwinnaar. En als ze dan weg zijn, dan hoor je weer dat heerlijke, toe maar, je mag bij me komen. Denk erom, hoor. De weg is vrij. Jezus heeft je lief. Wat een oceaan van liefde. Van God kennen we door Jezus. Hij heeft alles volbracht aan het kruis wat er nodig was. En daarom mag je komen. Toe maar, kom maar.